Welkom bij Kikker TV. De vissers verdienen steeds minder aan hun vis en moeten steeds meer gaan betalen voor hun olie. Wij gaan vandaag in het Visserijmuseum kijken wat zij daarvan vinden. Jan, hoe gaat het nou in de visserij? Nou, het gaat eigenlijk helemaal niet zo goed. We krijgen lage prijzen op de afslag. Gasolieprijzen en de andere materiaalkosten die reizen de pan uit. Dus de inkomsten en de uitgaven die zijn niet meer in balans. En daarom zijn er ook 2 weken geleden een staking uitgebroken. Spontane staking onder de vissers. Oké, en wat krijg je nou ongeveer voor een kilootje schol of zo? Geen gulden, minder dan een gulden. Maar in de supermarkt of in de detailhandel, ja, dan betalen wij de hoofdprijs. Dan is het tegen de 10 euro voor een kilo. En de olieprijs is natuurlijk ook ontzettend duur. Weet je ook ongeveer hoeveel dat... Ja, dat is een 80 eurocent. En dat is zonder BTW en zonder andere belasting. Dat is ook hoog. Het is maar net zoveel als een kilo schol, bijna. Ja, Dus als je 30 ton gasolie erdoor draait, dan moet je eerst 30 ton schol vangen, wil die rond zijn. Ja, dus het vissen kost nu eigenlijk gewoon geld. Als je weer gaat vissen, dan moet er elke week geld bij. En dat is niet vol te houden. En weet je ook wat voor bedrag dat ongeveer per week zal zijn? 1000 euro, maar sommige grote kotters wel 5000 euro. Ja, dat is 5000 euro per week. Per week, negatief. Negatief, en dan ben je nog maar een week verder. Hè? Dan kan je nagaan als je een jaar... Volgende week is weer hetzelfde verhaal met die lage prijzen. En hoeveel weken vissen ze per jaar? 40. Nou, reken maar uit. Ja, dat komt niet goed. Nee, dat is niet Maar goed. als je in de haven kijkt, dan kan je het resultaat zien. Ja, de haven is leeg. Schepen die worden verkocht naar de offshore of liggen gewoon stil weg te rotten. Er zijn heel weinig schepen op het water op het moment. Want als je gaat vissen, dat kost geld. Ja. Dus als je in de haven blijft liggen, dan heb je minder verlies dan als je gaat vissen. En die vissers kunnen niet gewoon zelf de vis gaan verkopen? Dat wordt dan toch natuurlijk. Maar zover is het nog niet. Dat mag ook niet ook. Hè. Als je lid zit van de producentenorganisatie, dan mag je dat niet zo verkopen of zo. Dan krijg je gewoon een fikse boete. We hebben een aanlandplicht hier in Nederland. Dus elke vis die je vangt, moet je aanlanden op de vismijn. En als je het niet doet, krijg je gewoon een fikse bekeuring. Ja, je vergunning wordt niet getrokken, dus dan ben je helemaal uitgevist. Overigens, hier in Breskens is er niet gestaakt. Maar hier zijn de vissermans zo warm. Dat kunnen ze er helemaal niet permitteren om te staken. Oké, en het komt gewoon omdat ze zoveel bij moeten leggen elke week. Dus ze zijn toch die maand of die zondagavond toch maar gaan varen. Dus geen staking, gewoon doorwerken. Gewoon doorwerken, maar het is geen oplossing voor die lage prijzen. We staan hier bij een helemaal kastje met allemaal namen erin, maar wat stellen die namen precies voor? Nou, dat zijn de namen van de vissermans die zeer vertrokken zijn, maar die zijn niet levend teruggekeerd. En dat is sinds 1900 en dat zijn er een heleboel. Die lamp die daar bovenop staat, dat is bijzonder, dat is van de Brescia 16 het vislicht. Die Brescia 16 die is in 12 januari 1971 is die vergaan, er waren geen overlevenden. Maar die lamp die is te later door duikers van de marine, is die veiliggesteld als bewijs dat het schip vergaan was. De vissers hier in Breskens hebben niet gestaakt, maar zijn er echt niet blij mee. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.